Wat doet de provincie eigenlijk aan dit initiatief? We hebben in het vorige jaar samen met andere partijen en provinciale staten over AED een heel project aangenomen, waaronder ook reanimatie, onderwijs onderviel. We hebben zelf als CDA bij mevrouw Van Bijsterveld, staatssecretaris, al enkele malen gevraagd, neem dat mee in de maatschappelijke stage. En we hebben dat ook de gedeputeerden gevraagd. En nogmaals, vorige week hebben we vragen hierover gesteld. Ja, u wilt het dus inbouwen in een maatschappelijke stage, dus niet als vak op school? Het kan natuurlijk ook als vak op school, maar omdat de maatschappelijke stage maatschappelijke betrokkenheid en vrijwilligerswerk met zich meebrengt, vinden wij het gewoon heel belangrijk dat dit stukje vrijwilligerswerk en de hulp en betrokkenheid van mensen, dat daarbij betrokken wordt. Kunt u het reanimeren? Ik ben zelf burgerhulpverlener in de gemeente Leudal. Ik heb ook een reanimatiecursus en onderwijs gehad. Ik heb elke jaar enkele malen oefenen. Maar ik vind dit natuurlijk nog extra kans om nog eens extra te oefenen.